moet het weten. Wat is het nou? Ik weet het niet, hè? Ik stel jou een vraag. Gino, wat is volgens jou de ziel van Pendrecht? De ziel van Pendrecht? Ja. Is het streven naar eenheid. Oké. Okay. Tussen alle soorten mensen. Ja. En geloof. Oké, okay, dankjewel. En Jurgen, wat is volgens jou de ziel van Pendrecht? Ik denk dat de ziel van Pendrecht is dat de gemeenschap die hier woont in harmonie kan leven. Daar bedoel ik mee harmonie met elkaar, harmonie met de omgeving en in harmonie met God. Oké, okay, dankjewel. En nu zitten jullie in het educatief centrum in Pendrecht. Jullie hebben gezien dat hier Juma Salat gedaan wordt. Wat hebben jullie daarvan gevonden? We vonden het fijn dat we een eenheid hebben gezien tussen mensen die hetzelfde geloof beleiden. En als deze eenheid, als we deze eenheid kunnen nastreven in Pendrecht, dan kan het alleen maar beter gaan dan okay. Dat het nu is. Geweldig, dankjewel. Heb jij daar iets aan toe te voegen, Dino? Nee, ik vond het fijn dat ik erbij mocht zijn. Oké, okay, dankjewel. Masha, dankjewel.